gaat hij omhoog. Kijk, daar komt Hans omhoog. Maar dat lukt hem niet, denk ik. Terug, dat is zuur. Ja. Dat wordt heel lastig. Komt je wel uit een stukje boven? Ja, hij komt wel iets verder steeds. Maar dat laatste stukje is lastig. Er zit echt een verhogingje nog. Ik vind een hondje doodeng iedere keer. Ja, maar aan de kant denk ik van, doe maar hond. Ja. Maar je houdt er wel rekening mee. Nou, dan een flinke vaart. Ben je even heilig? Als je daar direct uit komt, is het uit, hè? Kom maar. Vind je leuk? Ja, dat is natuurlijk. Dat is wel gaaf zo'n ding, hè? Hop. Een bruut bakbeest. Oh, hij gezien? We gaan naar beneden. Ja, doe. Ja. Engst. Oh, dat is gewoon recht naar beneden. Ja, ik wil ook een oude bak. Ja, die oude ruikt ook de onderkant, maar die is niet weg. Ja, ik wil hem nog niet weg. Ja, ik eigenlijk ook niet ernstig. Is iemand nog iets leuks aan het doen? Zie de water stromen. Ja. Erg, hè? Als je thuis je auto aan het afspoelen bent. Wat een klein hoor. Het een of ander is al een beetje ingeduikt aan de onderkant. Waar is Erik? Nou, op zich is het nergens niet erg. Alleen een paar keer de uitlaat al flink beschadigd. Maar hier kun je ook nog wel op. Met je auto. Dit is niet zo glad. Nee. Dus je nog langzaam. Ja, dat is stoer. Wat leuk, hè? Ja. Hij slaat gewoon tegen die bodemplaat aan. Ik snap wel waarom Hans geen auto's verhuurt. Ja, dat heb ik wel eens gevraagd. We doen dat acties. Mijn vader die vindt dat zo'n Land Rover hartstikke leuk. Laatst zijn mijn ouders 37,5 jaar getrouwd.
mijn moeders eerste auto was Cabrio. Mm-hmm. Daar hebben we zo'n ding voor ingehuurd. Toen dacht ik te denken van ja, ik kan voor mijn vader misschien zo'n Land Rover, zo'n Defender of zo huren. Oh ja. Maar dat is echt... dat vroeg je in Hans. Die dingen worden bijna niet verhuurd, joh. Het gaat gewoon allemaal kapot als je dat verhuurt. En dat is ook meteen. Vorig jaar ben ik daar naar beneden gegaan, dat is heel stil. Ik kwam mijn nummer uit. Nee, ik heb dat vorig jaar helemaal bekeken.